plat klappen, verstaat je dat? Ja. Zo dus, van harte welkom in het begin of wie komen vandaag voor ook eens spelen ons seizoen 2024. Het is vandaag de laatste keer en toch komen we hier nog rond met ons buksjes. Ons buksjes moet je stream kunnen volgen, voor mij te zeggen, moet sponsors in staan. Dat buksje, natuurlijk, we hebben wat kosten, de micro's van alles. Ik hoop dat je ons ontvangt en dat je ons ook iets geeft. We gaan vandaag een stille collecte doen. Dat wil zeggen dat we geen wijd willen huren als het gooit. En die rossen had even betorenhazen als je meer mee te zitten hebt. Ik hoop dat je ons goed ontvangt. Tot ziens. Dank u wel voor uw aanwezigheid. Heel veel volk. Dank u wel. We zijn al ondertussen al onze 16e jaargang toe. Dat is al een hele tijd dat we bezig zijn natuurlijk. Hè. 16e jaargang, dat betekent dat we begonnen zijn in... Ja, toch een hele tijd geleden. En we gaan er meteen in vliegen. Besterkt nummer. Ik hoop dat we God verwelkomen. Want, ik vertel nog erbij, is een jaar, alsjeblieft, een jaar op retraite geweest in Damalai gewerkt. Toen zijn we de Dalai Lama geweest. En ik heb allemaal nieuwe trucs uitgedacht. Doe dat mogen gaan. Dames en heren, uw warm en een hartelijk applaus voor de enigste, de echte, onvergelijkbare Luciano Il Magnifico. Luciano Magnifico, chiamatore numero uno di Mando. Oh, ik ga beroep vandaag in een truc doen, maar ik ga een mirakel doen. Miracolo! In de spaghetti. Miracolo! Dat was de eerste truc. Dat was de truc wat ik slopen. Dus. Het is de laatste van het seizoen. Hè. Dat betekent dat de truc niet klein op zijn uur blijft zitten. In plaats van de loop. Ai! Miracolo! Concentratie! Abra, sim, salabim, sim, sim, salabim. Gooi niet dit gedaan. Dat ziet je, het wordt echt een mirakel. Simsalabim, abracadabra, abracadabra, laudamus, gaudiamus, jubilate, Christina mirabilis. Ze is terug. Ons Christina is terug. Nou gaan we ze terug wil weggaan, voor de 4e keer. Simsalabim, adava cadabra, expelliarmus, Christina ridiculous. Oh, wat vrouwen is me dat. Oh.
zeg gebeurt vooral. We brengen het beschon en de verlagheid aan wagen weer van tijd al wat kapot. Een vertrek zal kunnen, een stuk toneel dolloon. Spits samen roeren, want de trein is in dood. Springt naar de dood op de bondelkeer, luistert naar ons echt gebeurt vooral. We brengen het beschwung en de verlagheid aan maken weer van tijd al wat kapot. Een vertrek zonken een stuk toneel dolloon. Zit samen roeren, want de trein is in dood. Hey! Hi-ho, hi-ho, het werk is weer gedaan. Dan was het dan weer tot de